Allereerst arbeidsonrust in Zwolle. Simplaas Jan-Pieter Gaas is ter plaatse. Sinds gisteren houden de 435 werknemers van de Eurotech tandenborstelfabriek in Zwolle hun fabrieksgebouw en terrein bezet. We praten even door de tralies van het fabriekshek heen met een van de bezetters. Hoi. Dag meneer. Hoi. Ja. Dag meneer. Saffie? Nee, dank u meneer. Wil je een saffie? Ik rook niet. Je rookt niet. Jij rookt niet. Goed. Goed. Hoe voel je je nou? Nu? Dit moment? Dit persmoment? Ja. Het is wel eigenaardig, hè? Voelt het rot? Staken? Voelt het, ja, voelt het pokken? Ja, we zouden natuurlijk liever werken, het dat wel. Het voelt pokken. Je zou liever je poten uit de mouwen steken. Hé? Hé? Liever je poten uit de mouwen. Oh. Je poten, je twee poten. Ja. Hé? Ja, liever wel. Liever, zouden we liever werken, dat wel. Liever ja. je twee grote poten uit de mouwen van je vuile overal met die vlekken, je ketelpak. Nou, liever, nee, het is gewoon werken, hoor. Nee, daar gaat het niet om. Het gaat ons om de zekerheid. Ja, hoor. Ja, je wijf. Je wijf. Wat zeggen je wijf en de koters? Je wijf en de koters, wat zeggen die daarvan? Nou, ik heb er dus uitgebreid met mijn vrouw over gesproken. Je hebt met je wijf geluld. Zij begrijpt het. Je hebt lekker geluld met je wijf. Dus je wijf is een verdomd belangrijke steun in deze pokkendaren, je wijf. En de koters natuurlijk. Ja, dat geldt wel voor de echtgenotes van alle werknemers, van denk ik. Alle wijven van alle knullen. Alle wijven van alle knullen geldt dat. En hoe is het vreten? Hoe dat het vreten? Nou, er zijn volop broodjes van de bonden. Dus het vreten is wel door je stort te krijgen. Ja, dus je gaat daar niet van aan de scheiterij van het vreten? Nee hoor, geen moeite mee. Het lukt best. Dat is goed, dat is goed, dat is goed. Er valt dan nog wat te zuipen. De kantine is dus ook bezet. Ja. Maar die blijft wel normaal open. Dus je hebt lekker op zijn tijd heb je een hassebassie en een piketanasie. Lekker een nut. Nou nee. Lekker nee, nee. Pils. Nee. Overdag koffie, ja. Bier. 'S Avonds een pilsje, ja. Bier. Maar overdag gewoon koffie. Overdag en ook gewoon thee koffie. En melk. En, ja. Alles en, is er. En spuug je wel eens uit je bek? Hoe bedoel je? Zo ineens uit je bek, uit je waffel. Wanneer je spuug je wel eens uit je bek. Zo spugen, zo. He, zo spuug je wel eens een fluim uit je bek op de grond. Van hartstikke kwaadheid op de hele pestboel. Als je aan je wijf denkt, dan aan het vreten. Nee, dat nooit. Nee. Neut, nee? Nee, de sfeer is bijzonder ontspannen. Die is goed. En er heerst een homogene vastberadenheid. Tof wel, de sfeer is tof. Maar toch ben jij een potverdomde pionier, joh. Hey. Met een paar knuistige poten aan je donder, joh. Hey. En dampert van het zweet tussen het haar op je borst, waaronder een keiharde blanke pit zich te pleuris vloekt. En een wilskrachtige kin en een gegroefde, brutale, leuke kop. Die niet veel weet, maar wel sodomietes goed weet. Wat deze vuile, rauwrand nagelkerel wil, joh. Hey, kerel, of niet soms? Hé? Hey? Ach, hey? Wij staken voor ons recht op werk. Dat is alles. Ja, dat is alles, zeg jij. Dat is alles. Maar weet je wat ik wou, joh? Nee, meneer. Weet je wat ik wou? Nou, joh. Jij. Jou. Me wou dat ik u was.